There was a time used to look into my father's eyes. In a happy home was a king, I had a golden throne. But those days are gone, the memories on the wall. 2011 wie ik in Nederland, direct voor het ongeluk. Een paar weken ervoor. Met mijn zus. Had ik foto's van mijn jeugd of wat ik maar. Denk ik, oké, ik stond erin, maar dat wil ik niet meer. Nou, precies hetzelfde met deze foto met mijn zus. Nou, hartstikke mooie foto. Maar ik herinner me die foto net. Dat we een mooie naam hadden. Nou, dat is 2-3 jaar geleden. Dat kan ik me echt niet meer herinneren. Nou, en dat weer mijn zus had trouwerij in februari van 2019. Wat er al op die trouwerij gebeurd is, weet ik niet meer. Ik ga 22 jaar in Canada wonen. Ja, ik ben 4 jaar oud toen ik die kant uitging. Toen hebben mijn ouders hier de boerderij verkocht en ze zijn weekend naar Canada. En binnen we in Ontario hebben we daar een boerderij gekocht met 40 kei. Ja, heb ik daar naar school geweest, naar de universiteit en toen heb ik mijn eigen plaats gekocht. On the hill across the blue lake is where I had my first heartbreak. Still remember how it all changed. My father said, don't you worry. En daar heb ik 6 jaar op werken en op laatst zei ik, dit is mooi best. Ik wil weer naar Friesland. Dus toen heb ik de boerderij verkocht en ik ben deze kant weer uitgekomen. Maar mist Canada net? Nee, ik mis Canada helemaal niet. Uit de mem? Nee. Familie? Nee. Vrienden ook niet. Ik mis hem niet. Hoe wie de relatie met die familie thuis dan in Canada? Hartstikke goed. Ja, we konden het hartstikke goed met elkaar vinden. Maar ja, ik denk misschien echt de reden waarom ik mijn familie net mis, is want ik ga geen geheugens met hen. En hoe kan dat? Ik ga in 2011 wie ik een musket ontschieten en die ontplofte in mijn Holland. En ik ga 6 dagen in de komelijn, 10 weken in het ziekenhuis en 1 jaar in de revalidatie zitten. Nou heb ik een geheugensprobleem. De eerste 20 jaar van mijn leven is helemaal blanco, daar weet ik helemaal niks meer van. En ja, nou heb ik een geheugen van 6 maanden tot een jaar. Als het echt een heel bijzondere geheugen is, dan blijft het langer. Ik geloof echt dat God mijn leven op 28 juni van 2011, hij zei, deze man is er nog net klaar voor. Ik red hem. Nog een jaar later. En ik leef nog en het gaat fantastisch. Dus wel een optimist. Jazeker. Ik leef nou voor de dag. Ik leef voor jou. Want morgen kan er net wezen. Zo is het wel. Elke dag moet voor mij een leuke dag worden. Waar ben we nou, Matten? Dit is al de boerenplaat. Hier gaat mijn huid keihard. Ik rijd hier vaak al langs, echt voor het werk. Dan denk ik, ja, daar is de oude boerderij. Ja, het zou wel heel mooi zijn dat ik een woorden geheugen je bij hier. Maar ga ik niet. Ik al ga ik geen geheugens bij. Ik vind het nog steeds wel mooi dat het, hier, de buitenkant zit nog steeds in de staat toen we het verlaten hadden. Dus best een beetje thuis. Ja, dat gevoel krijg ik dan wel. Het is in het Engels, dus dit zie je het eerst ongeveer, maar ik kan hem zo vaak lezen dat het duidelijk afvallen is. Dear Fantastic Martin, I couldn't have asked for a better time here in Canada, and meeting such a sincere, kind, open, smart, loving, fun and unique man was simply a miracle. De grootste reden waarom ik hier kwam binnen, wie voor een vrouw die ik in Canada ontmoet had en voor 4 maanden date had. En ze wilde op een studievisum en ze kwam uit Denemarken bij en ze snapte me gewoon. Ze snapte dat, ja, Martin had net een goed geheugen, daar moet ik rekening mee houden. En dat wie ik altijd zo.
dan hadden we een date hier en dat hier we man afsputsen. Nou, waanzinnig of toonje, bracht ze het wel bij even op. Hey, wanneer komt morgen, bla bla bla. En dat, vond ik wel fantastisch. Nou, in december, toen hebben we afscheid van elkaar genomen. We hebben qua kriescadeautjes jongen op het vliegveld. Daar zit een red envelopje bij. Ik had het red envelopje op een schot. En toen bleek het echt dat ze me helemaal snapte. We share a history of just 3 months, but full of fantastic memories, laughter, conversations, fun and hopes that is driven by that click. Thank you for making me believe in it. It is such a nice time to look back and remember everything. And if you ever struggle to do so, look for the special extras to this card. Nou, de extras in het kaartje waren dus foto's en een brief waarin ze alle dates opgeschreven had. Sinds dat ik in Denemarken West ben en ik heb met haar gepraat, denk ik gewoon, oké, die door, die moet ik nou teruggloeken en ik moet iets nieuws zoeken. Naar je memories. Ja, new memories. En die hoop ik te maken met nog een heel leven vrouw. Dus als er nou leuke, Frieske, christelijke vrouwen naar hier sjuggen, Ja, Nou, als ze erbij binnen. dan mag je ze contact opnemen. Ja, zeker. Dan zullen ze best van. Nou, best gedaan. Hartelijk bedankt.